De vlaggen hing je heel stok bij een protte gebouwen in Friesland. Daarna zo'n de slachtoffers van de aanslagen in Parijs. Om 12 uur wie er een minuut stilte in het hele land. Ik alle publieke radio- en televisiestuurders die in mei, waaronder Omroep Friesland. In Wolvegeer is van de maand de nieuwe tunnel openen onder het spoortrog. De tunnel is nodig voor de verkeersveiligers, omdat er meer treinen rijden zullen tussen Ljouwert en Zwolle. Dat worden 4 in de oren in steeds van 2. Het tal bezoekers van het Noordelijk Filmfestival in Ljouwert weer liekevolle als orenjaren zo'n 20.000. Het festival weer voor de 36e keer en het worden van Waasje ont de Maasnijn. De publieksprijs ging naar de Deense film Silent Heart. De website Veenster op Friesland is van Joertal in de loft. Frieske media, Omroep Friesland, de Ljouwerter Kranten, het Fries Dagblad en GPTV, werk je in het Veenster mailkoor om verhalen die te krijgen hebben met cultuur en Ljouwert Culturele Haardstad 2018. Het wordt vannacht 8 graden en er is kans op rein. Er zit een zuidwestenwind. Mooi een periode maar rein, er kan een protte wetter vallen. Het wordt dan 13 graden.